It's time to play the music. It's time to light the lights. It's time to meet them up. It's all about the show tonight. Close Harmony Groep Confetti verzorgde zaterdagavond in de Bank in Leunen in haar nieuwe outfit haar jaarlijkse concert. Dit keer met de toepasselijke titel Confetti meets Confetti. Confetti nodigde voor dit concert namelijk nog 2 andere koren met dezelfde naam uit. Zo trad ook het 60 leden tellende vrouwenkoor Confetti uit Helmond op, met een repertoire dat bestaat uit musicals, 50er jaren muziek, klassieke liederen en populaire muziek. Het andere koor, Confetti Marcanto, komt uit Elshout en bestaat uit een 40-tal dames en heren en vertolkt zowel Nederlands als Engelstalige muziek, bestaande uit evergreens en musicalnummers. Vandaag zie ik mijn vrienden van vroeger gewoon om te zien of er ergens iets zit van die jongens in ons die nergens om vroegen, die niet wilden weten wat zwart was of wit. Dat werd een aantal jaren eerder al eigenlijk geopperd om een keer de confetti's in Nederland te spotten en samen met andere confetti's dus een concert te geven. En dit zijn de eerste confetti's nu, maar er zijn er nog meer in Nederland, dus wie weet andere jaren. Het Venrayse Confetti heeft een gevarieerd repertoire, waarbij aankleding en choreografie een belangrijke rol spelen. De a cappella nummers zijn favoriet, waarbij Close Harmony voorop staat. Confetti is een bijzonder koor. Confetti is een koor waarin samen heel veel gezelligheid zit, maar ook de drive echt om te werken. Dus mensen moeten noten kunnen lezen eigenlijk wel een beetje voordat ze bij Confetti kunnen, omdat het tempo van het instuderen tamelijk hoog ligt. En ja, op die manier wordt er dus eigenlijk snel aan nieuw repertoire verworven. Bekendheid kreeg Confetti in de loop der jaren ook door concerten te geven in de regio en door deelname aan muziekprojecten als de Proms van Leunen en Venray, optredens samen met het Venrays Mannenkoor, MSK en tijdens Venray Muzikaal Totaal. Ook maakt het koor geregeld concertreizen. Ja, we hebben eigenlijk om de 2-3 jaar een concertreis gepland. We zijn onlangs naar Antwerpen geweest, dat is dan een weekend, dat we vrijdags vertrekken en zondags terug. We hebben ook wel eens verdere bestemmingen en dan vertrekken we vaak donderdags en zondags terug. En dan inderdaad tussendoor een dagje in Maastricht of een dagje Amsterdam of wat dan net ja, ter sprake komt om te doen. Dirigente Gertie Siekes heeft vanaf de oprichting naast de a cappella stukken het koor begeleid op de piano en keyboard en wordt ondersteund door Dolf Verbeek op basgitaar. Sinds kort neemt Inge Gielis de ritmische ondersteuning voor haar rekening. Confetti kan nog wel wat versterking gebruiken. Ja, op dit moment kunnen wij nog wat mannen gebruiken en ook is er een damesplaats vakant. En ja, mensen kunnen gewoon naar de repetitie komen op woensdagavond van 7:15 tot 9:15 en een aantal repetities meedoen en meekijken en dan kijken we samen of dat het mogelijk is om toe te treden tot Confetti. Het koor blijft actief. De agenda staat ook de komende maanden weer aardig vol. Met kerst gaan we naar Neer. Daar hebben we een concert, ik dacht op 17 december of zo, die vrijdag. Volgend jaar het carnavalsconcert met de Euterpen. Gaan we meedoen. Er staat een concert gepland in april in Elshout en wij doen mee met de Sing-In in Schatberg. Confetti meets Confetti trok veel belangstellenden. Na afloop spraken de koren af bij elkaar op bezoek te gaan. Het wordt dus een trilogie aan confetti-concerten. Het publiek genoot tijdens de eerste editie in ieder geval met volle teugen van de optredens van de 3 koren.